Het lange wachten. Sorry, ik wacht hier al 30 minuten. Sorry, uw eten komt eraan. Mensen naast mij eten en ik heb niets. De keuken is druk, maar het komt snel. Dat zei u 10 minuten geleden ook. Ik kijk nu meteen naar uw bestelling. Ja, graag. Ik heb echt honger. Ik zie het niet in het systeem. Wat? Dus niemand maakt mijn eten? Het lijkt erop dat ik het niet heb doorgegeven, sorry. Dat is een flinke fout. U heeft gelijk en ik voel me slecht. Kunt u het snel oplossen? Ja, ik stuur het nu en vraag of ze haast kunnen maken. Hoe lang duurt het vanaf nu? Ongeveer 10 minuten, misschien minder. Ik wacht hier al zo lang. We kunnen nu een gratis dessert geven. Een dessert klinkt goed voor mij. Dank u dat u rustig blijft. Ik probeer het, maar ik heb nog steeds veel honger. Ik breng water terwijl u wacht. Dank u, dat helpt een beetje. Uw eten komt er echt heel snel aan. Ik hoop het, ik vind dit café leuk. We zijn blij met u als gast en we lossen dit op. Oké, ik wacht nog even. Ik beloof dat u niet lang meer hoeft te wachten. De kamer is niet zoals op de foto. Hallo, mijn kamer is niet zoals op de foto. Sorry, wat is er mis, meneer? Ik zie vuilnisbakken, geen zee. Het uitzicht op de stad is ook mooi. En het bed bestaat uit 2 losse matrassen. Het is een tweepersoonsbed, op onze manier. De foto laat 1 groot bed zien. Foto's kunnen er beter uitzien dan kamers. Ik hoor ook de hele nacht vrachtwagens. Het hotel is vol, er zijn geen kamers vrij. Dus u kunt mij niet helpen. Ik kan u meer handdoeken geven. Handdoeken lossen dit niet op. Veel gasten blijven en vinden het goed. Ik vind het helemaal niet goed. Sorry, het hotel is vol. Kan ik mijn geld terugkrijgen? De regels zijn streng, sorry. Dan ga ik nu weg. Ik hoop dat u een andere plek vindt. Dat zal ik, en snel ook. Neem alstublieft uw sleutelkaart. Ik neem ook mijn tas. Wij doen hier ons best. Ik schrijf een eerlijke review. Ik hoop dat hij vriendelijk is. Hij zal heel eerlijk zijn. Goede reis. De koerier en de koude pizza. Hallo, sorry, ik ben vandaag erg laat. Erg laat is 1 uur, mijn vriend. De lift is kapot. Ik nam de trap. Tot aan de 17e verdieping. Jij bent een held. Mijn benen denken dat nu niet. De doos is plat. De kaas is afgekoeld. De reis duurde lang en de honden waren boos. Mijn maag knort ook, kijk hier. De pizza is veilig, maar hij is helaas steenkoud. Steenkoud, het lijkt winter op de kaas. Ik rende, maar trappen zijn mijn vrienden niet. Ik wil mijn geld terug bij deze deur. Wacht even, ik kan mijn baas bellen. Ik wil niet meer wachten. We kunnen vandaag een gratis drankje geven.
Een drankje maakt deze pizza niet warm. Dan een grote korting, nu meteen. Hoe groot is Groot Trapheld? Halve prijs en ook een gratis drankje. Mijn boosheid wordt al minder. Mijn benen gaan nog veel meer omlaag. Oké, afgesproken. Maar wees de volgende keer sneller. Ik zal het proberen, dat beloof ik. Geef mij de doos, ik ga eten. Dank je en sorry voor de koude pizza. Breng hem de volgende keer warm langs, alsjeblieft. Ik ga weer vechten met de trap. Succes, dappere pizzaman. De verkeerde rekening. Sorry, mijn rekening is heel hoog. Sorry, wat klopt er niet? Ik had alleen koffie en pasta. Laat mij de rekening zien, alstublieft. Hier staat lunch voor 4 personen. Oh, dat klopt helemaal niet. Ik zit hier alleen aan deze kleine tafel. Ja, ik zie de fout nu. Kunnen we de dingen 1 voor 1 controleren? Natuurlijk, laten we ze samen lezen. Koffie klopt en pasta klopt. Hier staat soep, steak en 2 taarten. Die heb ik niet besteld. U heeft gelijk, die zijn niet van u. Het bedrag is heel hoog voor mij. Het spijt me voor deze fout. Dat kan gebeuren, maar ik was verrast. Ik maak het nu goed in het systeem. Dank u, ik wacht hier. Het duurt maar 1 minuut. Het café is leuk, maar de rekening was eng. Hier is de nieuwe rekening. Dit ziet er veel beter en eerlijker uit. Controleer het nog 1 keer, alstublieft. Koffie en pasta. Ja, dat is alles. Nogmaals sorry voor het probleem. Het is goed, dank u voor uw hulp. Fijne dag en eet smakelijk. Vandaag geen trainer. Hallo, ik ben hier voor mijn training. Hallo. Je trainer is er vandaag niet. Wat? Niemand heeft mij dat gezegd. Sorry, hij is vandaag ziek. Ik kwam vroeg en nam de bus. Ik weet het, en dat vind ik vervelend. De sportschool is vol, maar mijn trainer is er niet. Ja, dat is geen leuke verrassing. Kan ik nu met een andere trainer trainen? Alle trainers zijn nu bezig. Wat kunnen we dan vandaag doen? We kunnen je les naar morgen verplaatsen. Morgen werk ik laat op kantoor. Oké, we kunnen een andere dag kiezen. Ik heb deze les al betaald. Ja, je geld is bij ons veilig. Ik wil deze les niet verliezen. Je verliest hem niet, dat beloof ik. Kan ik hiervoor een gratis les krijgen? Ik kan 1 gratis les voor je toevoegen. Dat klinkt eerlijk voor mij, dank je. Ik zet het nu in het systeem. Stuur mij de volgende keer een bericht. Ja, we bellen je voor de les. Oké, dan kom ik op vrijdag. Vrijdag om 6 uur is de training gratis voor jou. Geweldig, dank je voor je hulp vandaag. Graag gedaan en nogmaals sorry. De mislukte telefoonreparatie. Hallo, ik heb vandaag mijn telefoon bij u opgehaald. Ja, wij hebben de batterij vervangen.
Nu knippert het scherm en het geluid is slecht. Dat is vreemd. Het was al zo eerder. Nee, hij werkte goed toen ik hier kwam. Ik heb alleen de batterij gemaakt, niet het scherm. Maar het probleem begon na uw werk. Misschien liet u de telefoon thuis vallen. Nee, ik kwam hier direct vanuit de winkel. De speaker maakte ook eerder al geluid. Nee, dat klopt niet. Ik gebruik hem elke dag. Ik deed alleen wat u vroeg. Ik vroeg een batterij, geen nieuwe problemen. Laat mij er nog eens naar kijken, alstublieft. Het scherm knippert en het geluid is slecht. Ik zie het knipperen en hoor het geluid. Dus het zit niet alleen in mijn hoofd. Het lijkt echt zo, ja, sorry daarvoor. Kunt u dit nu voor mij repareren? Ik ga de telefoon opnieuw controleren. Als u het niet maakt, betaal ik niet. Oké, laten we het eerst maken en dan praten. Ik wil dat mijn telefoon weer werkt zoals vroeger. Dat is eerlijk, ik doe mijn best. Hoe lang duurt het vandaag? Ongeveer 30 minuten. Wacht hier alstublieft. Goed, ik wacht hier en kijk naar het scherm. Ik maak het goed, dat beloof ik. Het trage internet. Hallo, mijn internet is heel traag. Hallo, ik ben van de helpdesk. Het is al 3 dagen langzaam. Sorry, laten we het controleren. Pagina's openen heel langzaam. Kunt u de router nu opnieuw starten? Ik deed dat al 2 keer. Oké, ik kijk even naar uw account. Ik heb vandaag internet nodig voor werk. Ik zie een melding over geen betaling. Dat klopt niet. Ik betaalde deze week. Kunt u uw e-mail controleren, alstublieft? Ja, ik heb hier het betaalbericht. Dank u, dat helpt veel. Waarom is het dan zo traag? Het lijkt een systeemfout. Een fout voor 3 lange dagen. Ja, sorry daarvoor. Kunt u het nu maken? Ja, ik verander nu de status. Ik hoop dat het weer snel is. Wacht 1 minuut, alstublieft. Oké, ik wacht hier. Probeer nu een pagina te openen. Oh, het is weer snel, dank u. De blokkade is weg. Het was onze fout. Blokkeer het alstublieft, niet opnieuw. Dat doen we niet. En nogmaals sorry. De hond en het vuile gras. Mevrouw, uw hond heeft mijn gras vies gemaakt. Sorry, ik heb vandaag geen zakjes. Sorry maakt het gras niet schoon. Ik had een slechte dag en geen slaap. Uw dag is niet mijn gras. Het is gewoon natuur, zoals kleine regen. Dit is geen regen en geen bloem. Sommigen zeggen dat het goed is voor planten. Mijn planten vroegen hier niet om. Mijn hond is klein en lief. Ja, maar zijn werk is niet netjes. Ik kan het later schoonmaken, oké? Later is niet nu, en nu is het vies. Ik heb echt geen zakjes, ik zweer het.
Neem er dan 1 mee, zoals je sleutels. U bent erg streng, meneer. Ik ben oud en ik hou van schoon gras. Ik ga een zakje halen. Doe dat alstublieft. Ik wacht hier. U bewaakt de plek? Ja, als een graspolitie. Oké, ik ren en kom snel terug. Goed, uw hond kan hier bij mij wachten. Afgesproken. De volgende keer neem ik 2 zakjes mee. De kapotte jas. Ik kom mijn jas ophalen vandaag. Ja, hier is uw jas. Wacht, waarom is hij zo klein? Klein. Voor mij ziet hij normaal uit. Mijn jas was lang en warm. Stof kan een beetje veranderen. Dit is niet een beetje. Kijk. Misschien was de kleur zwak. Zwakke kleur maakt wol niet kleiner. Soms reageren oude vezels slecht. Deze jas was bijna nieuw. Wij volgen de normale schoonmaakregels. Er zitten ook vreemde vlekken op. Misschien was de verf niet stabiel. Ik betaalde voor professionele reiniging. Op de bon staan enkele risico's. Betekent die kleine tekst geen schuld? Er staat dat kleur kan veranderen. Mijn jas lijkt nu half zo groot. Sommige mensen houden van korte jassen. Dit is geen mode, dit is schade. Blijf rustig, we kunnen praten. Ik vraag om een expertcontrole. Dat is misschien niet nodig. Ik kan ook online schrijven. Ik haal het klachtenboek. Goed, ik schrijf alles op. Misschien moet de manager komen. Ja, ik wil nu praten. Ik bel vandaag de manager. Geheugenverlies over geld. Kunnen we over geld praten? Ja, maar de tijden zijn zwaar. Herinner je je de lening van vorig jaar? Mijn geheugen laat me de laatste tijd in de steek. Ik heb je toen €500 geleend. Het leven is nu erg duur. Dat is niet mijn vraag. Kijk, deze bar is ook duur. Waarom bestelde je dat drankje? Die grote gouden cocktail. Hij is lekker. Hij kost €30. Kwaliteit kost geld. Maar je zegt dat je geen geld hebt. Ik ben arm, maar met goede smaak. Wat doe je op je telefoon? Ik ben aan het kijken naar een nieuwe sportauto. Een sportauto? Echt? De kleur is mooi. Je staat nog bij mij in het krijt. Dat klopt, maar het leven heeft dromen nodig. Je sprak ook over de Malediven. Ja, een simpele strandvakantie. Met mijn €500? Dat detail vergat ik. Ik niet. Trouwens, een klein probleem. Welk probleem nu? Kun je nog wat lenen? Waarvoor precies? Om deze barrekening even te betalen.